Drop interest in this special. Ne? So this special is for my badul. Ja. Oké, ja, maar dit special is voor my badul. Gewoon. Niemand kan die specials eten. Als net ik wat die specials kan eten. Wow. Die special is heerlijk. Ja, mensen. Als we die special kopen, kom naar mij toe. 50 gaan. Weet je, een chicken spice ook wel. En een chicken bout. Ja, mensen. Zo is dat. Echt. En je kaap. Zodat de mensen laten weten. Alle koopjes specials aan die kaap. Lekker. Hyper lekker. Bye.